Goedemorgen alweer en van harte welkom. Mooi dat je weer zegt naar RTV NOF. We zijn er rechtstreeks vanuit de verbindingssterke in de Westerijn. Zoals je weet, we zitten nog steeds in de vreemde tijden, de coronacrisis. En daarom wil ik RTV NOF op deze snijnte mannen er weer voor zorgen dat wij een kerkdienst bij hem thuis brengen kunnen. Mooi dat je dus mij zorgen. Je had de liturgie, ze krijgt al een skofke zinkind. En wat we ook proberen tijdens deze uitsturing is dat we ook tijdens de vestjes de teksten onder in beeld zien letten. Dus je kan ook mij jongen als je dat willen thuis. Voorganger is Johan van der Kamp. Hij neemt dus mij in deze kerkdienst. Begeleid door zang Nienke Dan en Bouke Hoekstra. Hij doet het pianospel. Wij wensen hem namens alle aanwezigen hier en alle vrijwilligers van RTV NOF een hele noffelijke en vooral gezegende dienstdag. Ook namens mij van harte welkom in deze toch wel wat aparte setting. De wereld om ons heen staat echt in rep en roer en beperkt ons op vele manieren. We komen ook vandaag in de overdenking iemand tegen die erg beperkt is in zijn of haar omgeving en in zijn eigen leefwereld. Maar deze uitzending is inderdaad mogelijk gemaakt door RTV Noord en NOF, die een uitzending op radio, tv en online verzorgt. Live allemaal. En we worden begeleid door Bouke en Nienke. En het is geweldig om zo met elkaar God te zoeken en elkaar toch te kunnen ontmoeten. We proberen aan te schuiven bij u thuis, vandaar ook deze setting. En we hopen met elkaar een goede en een gezegende dienst te hebben. Vandaag zoeken we God in liederen en in zang. En we bidden met elkaar in deze omstandigheden. En voordat we dat doen, wil ik u toch ook nog een mededeling geven. Want er is een overlijdensbericht gekomen van mevrouw Seike van der Galië. Afgelopen 17 maart is zij overleden op 85-jarige leeftijd. En we gedenken haar leven en bidden voor haar familie, haar dochter Alida en de kleinkinderen Claudia en Nathalie. En we bidden voor hen veel kracht en sterkte toe in deze toch moeilijke tijd. De afscheidsdienst zal maandag 23 maart aanstaande plaatsvinden om 1400 uur te Verwerd. Laten we in een ogenblik ook voor stilte, ook deze dag, bij haar leven stilstaan. En aansluitend zal ik met u bidden voor deze dienst. Vader, we danken u dat u ons leven kent. Dat dwars door de dood heen u ons wil dragen. In deze tijd van onzekerheid bidden we u voor kracht, voor de familie, Heer, die we net noemden. Maar ook voor elkaar. Voor een ieder die alleen is, zich alleen voelt. Heer, we bidden om de liefde en de kracht van uw geest in ons hart en in ons leven. Dat u ons zou zegenen als we deze dienst voortzetten met elkaar. In Jezus' machtige naam. Amen. We belijden dat we in afhankelijkheid van onze God leven, nu en altijd. Hij is bij ons. In Jezus zijn Zoon bestaan wij, leven en bewegen wij ons. Hij is trouw en laat nooit los. En in zijn handen ligt ons leven. En zijn Heilige Geest troost ons en is in ons. En we begroeten elkaar. En God begroet ook ons. En we mogen ons verbonden weten in hem als onze Vader. Door het bloed van Jezus, zijn Zoon. En mogen eeuwig leven ontvangen. En door zijn geest leeft hij in ons. Amen. Laten we met elkaar zingen. Lied 733. De zon komt op, maakt de morgen wakker. Nienke en Bouke zullen ons begeleiden. De zon komt op, maakt de morgen wakker. Mijn dag begint met een lied voor u. Heer, wat er ook gebeurt en wat mij mag overkomen. Laat mij nog zingen als de avond valt. Loof
passie dan ooit. O mijn ziel, verheerlijkt zijn heilige naam. Hier vol geduld toont u ons uw liefde. Uw naam is groot en uw hart is zacht. Van al uw goedheid wil ik blijven zingen. 10.000 redenen tot dankbaarheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel, verheerlijkt zijn heilige naam. En op die dag, als mijn kracht vermindert, mijn adem stokt en mijn einde komt, zal toch mijn ziel uw loflied blijven zingen. 10.000 jaar en tot in eeuwigheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel, verheerlijkt zijn heilige naam. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel, verheerlijkt zijn heilige naam. Verheerlijkt zijn heilige naam. Verheerlijkt zijn heilige naam. Mooi om te weten dat op elke plek waar u bent, dat nu ook datzelfde lied heeft geklonken. Normaal spitst het zich eigenlijk toe op een ruimte als dit. Maar nu beseffen we ons dat overal waar u bent, verdeeld over de hele Westerheen of waar dan ook, dat het lied klinkt wat we net hebben gezongen. En dat is mooi. En zo mogen we elkaar ook bemoedigen met de volgende woorden. Jezus zegt het volgende in Johannes 14, vers 1. Wees niet ongerust, maar vertrouw op God en ook op mij, zegt Jezus. In het huis van mijn Vader zijn vele kamers. Zou ik anders gezegd hebben dat ik een plaats voor u gereed zal maken? En wanneer ik een plaats voor jullie gereed gemaakt heb, dan kom ik terug. Dan neem ik jullie met mij mee en dan zullen jullie zijn waar ik ook ben. En met die woorden wil God ons troosten. En het lied wat we gaan zingen gaat daar ook over. Lichtstad met uw paarlenpoorten, het hemelse Jeruzalem. Laten we met elkaar zingen uit volle borst. Het is het evangelische liedbundel, lied 413, de versen 1, 2, 3 en 4. Lichtstad met uw paarlenpoorten, o stad zo hoog gebouwd. Nimmer heeft men op deze aarde ooit uw heerlijkheid aanschouwd.
Laten we voordat we de schrift verder openen met elkaar bidden om verlichting van de Heilige Geest. Vader, we kunnen zonder u helemaal niets. En voordat we uw woorden openslaan, willen we bij u komen. Heer, en we danken u dat we, ondanks de verdeling, zeg maar letterlijk, zo door de plaatsen heen, door het land heen, dat er ook zoveel stemmen opgaan om u te loven. Heer, dank u wel dat we u mogen kennen en dat u ons kent. En dat uw geest ons hart wil leiden, onze verstanden wil verlichten, dat we begrijpen wat u zegt in uw woorden. Geef dat we dat op mogen drinken als het ware. Dat u ons voedt en dat we kracht ontvangen in deze tijden. Dat u ons zou zegenen in dit verdere uur in Jezus' naam. Amen. Ik wilde met u lezen, uiteraard moet de bril daarbij op, uit Marcus, het 2e hoofdstuk. Het is eigenlijk een heel bekend stuk en toch is het iets om weer eens opnieuw te doordenken. En het volgende staat erop getekend. Toen hij enkele dagen later terugkwam in Capernaum, dat is dus Jezus, werd het bekend dat hij weer thuis was. Er stroomden zoveel mensen toe dat er zelfs voor de deur geen plaats meer was. En hij verkondigde hun de heilsboodschap. Er werd ook een verlamde bij hem gebracht, die door 4 mensen gedragen werd. Omdat ze zich niet door de menigte konden wringen, haalden ze een stuk van het dak weg, boven de plaats waar Jezus zat. En toen ze een opening hadden gemaakt, lieten ze de verlamde op het draagbed naar beneden zakken. En bij het zien van hun geloof zei Jezus tegen de verlamde: vriend, uw zonden worden u vergeven. Er zaten ook een paar schriftgeleerden tussen de mensen. En die dachten bij zichzelf: hoe durft hij? Hoe durft hij dat te zeggen? Hij slaat God lastelijke taal uit. Alleen God kan immers zonde vergeven. En Jezus had meteen door wat ze dachten. En dus zei hij: waarom denken jullie zoiets? Wat is er gemakkelijker tegen een verlamde te zeggen? Uw zonden zijn u vergeven. Of sta op, pak uw bed op en loop. En ik zal u laten zien dat de mensenzoon volmacht heeft om op aarde zonde te vergeven. En toen zei hij tegen de verlamde: ik zeg u, sta op, pak uw bed en ga naar huis. Meteen stond hij op, pakte zijn bed en ging weg. En allen die dit zagen, stonden versteld. En ze loofden God. Zoiets hebben we nog nooit gezien, zeiden ze. Tot zover. Laten we verder gaan met elkaar om te zingen. Als mijn iPad het ook doet. Met het lied 715. Laten we dat met elkaar zingen. Wat hou ik van uw huis, Heer van de hemelse legers. Ik kan zo sterk verlangen naar de binnenpleinen van de Heer. Diep in mijn lijf is zo'n heimwee, zo'n blijvende schreeuw om de levende God. Een vogel is er thuis, Heer van de hemelse legers. Een zwaluw voedt haar jongen op, bij u onder de pannen
Ach, hoor en kijk naar mij, Heer van de hemelse legers. Ja, liever één dag dicht bij u, dan 1000 dagen zonder u. Liever bij u aan de drempel, dan binnen te zijn in een duistere tent. De Heer beveiligt ons, eer en geluk zal Hij geven. Hij heeft zijn liefde nooit ontzegd aan mensen wierlijk onderweg. Heer van de hemelse legers, gelukkig zijn zij die vertrouwen op u. Wat hou ik van uw huis. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Laten we eens nadenken over hetgene wat we hebben gelezen. Het is een heel bekend stuk. En als je hier dan over nadenkt, zo in de loop van de afgelopen paar dagen, dan is het toch weer opvallend hoe dingen opnieuw tot je kunnen spreken. In situaties die zo veranderen en waarin mensen een beperking voelen die in hun vrijheid, hoe ze zich kunnen bewegen, waar ze wel en niet naartoe kunnen gaan. Maar ook dat je merkt dat je gewend bent om te doen de dingen die je doet. En ineens zit daar die beperking op. En we komen dus een man tegen die beperkt is. Hij heeft een handicap en in het oude Israël was het eigenlijk helemaal niet de bedoeling dat er mensen waren die moesten bedelen of wat dan ook. Maar deze man heeft het beter getroffen. En wat mij trof zijn een aantal dingen die ik met u wilde delen. Eén is, hij heeft een aantal vrienden. En heel veel mensen met een beperking merken dat ze weinig vrienden hebben. Maar deze man heeft 4 vrienden. En die 4 vrienden, die spreken met elkaar, maar ook met hem. En die merken dat er reuring is in Capernaum. Een stadje in Israël, zo tegen het meer van Galilea aan. En ze spreken met elkaar af, of ze zeggen tegen elkaar, laten we gaan naar Jezus. En dan gaan ze op pad. Maar ze hebben elkaar ook nodig. Want als je iemand moet meenemen die niets kan lopen en ligt op een matras, dan heb je op iedere hoek een stevige kerel of in ieder geval mens nodig. En dat is belangrijk om te zien. Dat met elkaar dat we dat kunnen doen. En de leefwereld van deze man, die al zo lang verlamd was zeg maar 2 vierkante meter. Ik weet niet of u zich dat kan indenken. Ik in ieder geval niet. Het lijkt me ontzettend moeilijk en ingewikkeld om altijd afhankelijk te zijn van anderen. En daarnaast ook zo'n kleine beperkte ruimte te hebben om te bewegen. De meeste mensen, zeker hier in de Westereen, weten dat ik nogal bewegelijk ben als ik op een podium sta. Het is voor mij al vrij lastig om in een stoel te zitten. En dan gedurende een bepaalde tijd om niet te veel te bewegen. En de camera zijn gang te laten gaan. En dan moet je je voorstellen dat je je leven lang op een matras ligt. Geen kant op kan. En altijd aan anderen moet vragen, wil je dit doen? Wil je dat doen? Wil je me eten geven? Wil je me drinken geven?
En zo in afhankelijkheid leeft van anderen. Iets wat ook, zeker gedurende de coronavirus, naar voren komt. Gisteravond zat ik te kijken op de televisie samen met mijn vrouw. En dan zie je dat er gezinnen zijn met kinderen die zo afhankelijk zijn. Die normaal zorg krijgen van anderen. Die teruggeworpen worden, zeg maar, naar huis. Niet letterlijk uiteraard, maar toch. Maar teruggeworpen op hun ouders en op hun broertjes en zusjes. Waar de angst heerst om ook besmet te raken. En waar hulp nodig is. En dat doen we met elkaar. Ook die mensen hebben hulp nodig om verder te kunnen. En deze vrienden hebben dat ook door. Maar het mooie is dat ze vrienden zijn. Ook met de man op het matras. En dan gaan ze op pad. En dan komen ze erachter dat er meer mensen zijn die dat idee hadden opgevat om naar Jezus te gaan. Want het is druk bij de deur. Ze komen er niet door. En soms heb je dat. Dat je wil helpen en dat er toch mensen in de weg staan. En die ook niet aan de kant gaan. Sommige mensen zijn zelfs, als ze op zoek zijn naar een glimp van Jezus, toch nog gericht op zichzelf. Gaan niet aan de kant en geven mensen niet de ruimte die ruimte nodig hebben. Omdat we dat niet gewend zijn, of dat we het moeilijk vinden en denken, ja, maar dan mis ik misschien een stukje. Maar die vrienden die geven het niet op. En die pakken dat touw opnieuw beet. En ik denk, als je momenteel ambulance verpleegkundige bent en je bent ergens geroepen en je moet op een brancard iemand vanaf de zolder sjouwen naar beneden toe. Nou, ik geef het je te doen. Want het is natuurlijk een ramp. Mensen geven niks mee. Ze zijn afhankelijk. Het is zwaar. Het is moeilijk. En deze jongens, die stellen voor om het dak op te gaan. Dus je kunt letterlijk het dak op. En ze gaan ook het dak op. En dan kijken ze verder en dan hebben ze weer een obstakel. En het obstakel zit hem nu in het dak zelf. Maar ze laten zich niet afschrikken. En dan openen ze het dak. En het belangrijkste is dat ze dus doorzetten, niet opgeven en doorgaan. En vaak is het in dit soort dingen dat we of wel opgeven, het moeilijk vinden om door te zetten, ook als we tegengewerkt worden. Dat we denken van ja, hoe kan het nou, Heer? U geeft ons werk te doen en we doen het. En dan zit het toch tegen. Maar niet alles zal van een leien dakje gaan. Zelfs niet in het Koninkrijk van God. Als we ons best doen en mensen proberen bij Jezus te brengen. Juist dan is er altijd ook tegenwerking. En moet je leren om in afhankelijkheid van elkaar, maar ook van de Heer Jezus, door te gaan. En Jezus is daar. En het is een aparte setting, net zoals bij ons. Het is daar overvol. En dan gaat het dak ineens open. En straalt het licht naar binnen. En Jezus kijkt op. En dan ziet hij het bed langzaamaan zakken. Tot voor zijn voeten. En die man op dat matras, wat zal die gedacht hebben? Als ze me maar niet laten vallen. Zou Jezus me echt kunnen helpen? Hoe gaat het? Het is hier wel druk. En Jezus kijkt naar boven en ziet hun geloof. En dat zegt ons wat. Het is dus belangrijk dat ons geloof ons aanzet om dingen te doen. Maar het mooie is, en ook wel het bijzondere, is dat het geloof wat wij hebben, dat Jezus aanzet om ook dingen te gaan doen. Want hij zegt, ziende hun geloof, dan neemt hij als het ware de boel over. Het verhaal kantelt. Het gaat niet meer over de vrienden. Het gaat over Jezus. En wat hij gaat doen met de situatie. En ik denk dat dat een geestelijke les is. Dat we leren om te zien wat ons geloof doet in de handen van Jezus. En wat hij kan doen door ons heen met anderen. Het is dus geen bagatel.
Het is niet iets kleins dat u zegt van ja, wij zijn niet zo belangrijk. Maar de schrift zegt heel duidelijk dat Jezus hun geloof zag. En vanuit die positie gaat hij dingen doen. Dat geeft ons hoop, maar ook een stuk vertrouwen. Op het moment dat die mannen, zeg maar, dat touw loslieten. En die viel naar beneden. Toen hadden ze ook geen grip meer. En soms hebben we in onze gedachten het nodig om een soort controle te houden. Controle over alle dingen die gebeuren in ons leven. En we zien het nu ook. We hebben geen controle meer. We moeten leven zoals eigenlijk elke dag in de handen van de Heer. En we vinden het moeilijk omdat we soms denken dat we controle hebben. Maar dat ziet ook nu buiten. Er zijn zoveel dingen die je niet in de hand hebt. Uw leven wordt misschien heel beperkt. Letterlijk tot uw kamer of huiskamer waar u nu zit. Daar mag niemand langskomen. Niet van uw kinderen, niet uw kleinkinderen. U mag misschien wel gebeld worden. Maar als er weinig mensen bellen, dan bent u alleen. En voelt u zich net zo als de man op het matras. Maar toch hoop ik en bidden we dat er vrienden zijn, mensen die om u geven en die u optillen. Die u meenemen op een geestelijke reis soms naar Jezus toe. En ook op die manier troost willen bieden, maar ook redding. Want die vrienden gingen met geloof op pad. Geloof dat Jezus iets kon wat hun niet konden. En dat is eigenlijk de verwachting die je als gelovige mag hebben over een God die leeft. En zo daalt die man voor de voeten van Jezus. En als het moment dat ze de controle loslaten, is het ook eigenlijk iets wat uit hun handen is. En ik kan me voorstellen, tenminste als ik daar zelf over nadenk, dat dat ook wat opluchting geeft. Het loslaten is ook vrijheid. Dat je weet van Heer, u moet het doen. Ik kan het niet. Geen kramp. We hoeven niet de dingen allemaal op te lossen. En een hele hoop dingen kunnen we helemaal niet oplossen. Maar we kunnen wel ons werk doen. Sjouwen. Dat touw snijdt in je lijf. En je moet het dak wel openmaken. Je moet wel die trap op. Je moet door die menigte heen proberen te wringen. Ook al lukt het niet, dan maar de trap op. En dan maar inventief zijn. Doorgaan. Niet opgeven. En dan eindelijk zien ze Jezus. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste waarvoor ze kwamen. Het gaat om die man uit Nazareth. En dan pakt Jezus het op. En dan zegt hij eigenlijk iets wat ze misschien niet verwacht hadden. Jezus zegt niet, sta op en wandel. Jezus biedt hem aan. En hij zegt, vriend, uw zonden worden u vergeven. Dat is mooi, hè? Jezus sluit zich aan bij de vrienden en noemt de man vriend. Dus daar begint het mee. Hij distancieert zich niet. Het is impliciet. Het hoort erbij. Hij hoort in die kring van vrienden. En Jezus noemt ons zijn vriend. En dan geeft hij iets wat veel belangrijker is dan gezondheid. Maar de vraag is, wat zoeken we nou bij Jezus? Is het een instant oplossing van ons lijf, van ons lichaam? Of zoeken we iets voor de eeuwigheid? Jezus zegt, ik vergeef je je zonde. En sommige mensen denken, heeft ziekte en zonde dan altijd met elkaar te maken? Het antwoord vanuit de Bijbel is nee. Maar er kunnen dingen zitten die daar wel mee te maken zouden kunnen hebben. Maar Jezus kiest hiervoor om te zeggen, ik vergeef je je zonde. En dat gaat verder dan een lichamelijke genezing. Het is veel wezenlijker en veel eigenlijk tot in de eeuwigheid dat Jezus hem verlost. Dat de kettingen, de ketens vallen af op het moment dat die man hoort dat zijn zonden zijn vergeven. Wat een opluchting. De Joodse mensen dachten namelijk altijd wel dat er wel degelijk een verbinding zat tussen verlamd zijn, ziek zijn en zonde. Dat dat een soort straf was die God geeft, standaard op alle fronten. En Jezus doorbreekt dat denken en hij zegt van joh, ik vergeef het je
Ik veeg het aan de kant en ik geef je eeuwig leven daardoor. En dat is iets wat niet tijdelijk is, niet alleen maar om zijn lichaam gaat, die natuurlijk genezen wil worden, maar dat Jezus ons oproept om bij hem te komen. En te zeggen van, Heer, zonder u kan en wil ik niet leven. En Jezus zegt van, kom maar, ik vergeef je zonde, daar kwam ik voor. Het doel van Jezus' leven was om te sterven voor ons en ons onze zonde te vergeven. Om ons in de vrijheid te zetten. En soms ervaren we dat misschien niet eens direct. Of we zijn het heel erg gewend, het verhaal van Jezus te horen. En denken, oh ja, dat heb ik al vaker gehoord. Maar echt vrijheid gaat verder dan alleen maar horen. Er stonden heel veel mensen om Jezus heen op dat moment. Die misschien verbaasd waren, maar ook een soort op zoek waren naar een bepaalde Jezus. Een soort wonderboy, zeg maar. Jezus de geneesheer. Jezus de genezer. En niet Jezus de vergever. Want dat zegt ook iets over ons namelijk. Als je vergeving ergens voor nodig hebt, betekent ook ergens dat je schuld hebt. Dat je dingen hebt gedaan die niet kloppen. Zonde is in de Bijbel een woord wat veel voorkomt. En wat eigenlijk ten diepste betekent dat je je doel mist. En het doel is dat we leven met God in zijn liefde. En als je dat doel mist, dan vloeit daaruit voort dat je verkeerde dingen doet. En dat we niet volmaakt zijn. En dat is het probleem. En Jezus zegt tegen die man, weet je, hetgene wat jij nooit kunt oplossen, zelfs niet als je gaat lopen en zelfs niet als ik je genees, dat geef ik je toch. En er zitten mensen in deze groep, die pikken dat niet. Die denken van, wie denkt die Jezus wel dat hij is? Dat hij dat zomaar kan zeggen. En wij hebben van Jezus de autoriteit gekregen om tegen mensen te zeggen, maar Jezus vergeeft je je zonde. En dat geeft zoveel vrijheid. De enige vrijheid die er is in deze wereld. Om te ontvangen. Om je handen open te doen, leeg en wel, en te ontvangen wat hij je geeft. En die Farizeeërs, de toenmalige mensen die het echt hadden moeten weten, die pakken Jezus op een soort theologisch verhaal. En theologie is belangrijk om te duiden wat de schrift zegt. Maar als het een dogma wordt, omdat het nooit anders mag dan dat het gaat, dat zie je ook een beetje in deze setting. En misschien dat u zegt van ja, weet je, het is geen echte dominee. Hij zit op een stoel. Het is dan toch altijd nog een preekstoel. Waar we gek genoeg altijd staan op een preekstoel. Maar toch. En het gaat anders. En misschien zegt u wel van ja, eigenlijk ben ik dat niet zo gewend. Maar leer uit het woord dat dingen soms anders kunnen gaan. En dat Jezus altijd kijkt naar de mens. Wat ons beweegt. En waar we van verlost moeten worden. En dat is niet zozeer primair. Als we ziek zijn, dat we beter moeten worden. Maar Jezus legt de prioriteit bij ons leven tot in eeuwigheid. En zegt, als je echt genezen wil worden, als je echt vrij wil zijn, los van schuld en van te neerdrukkende dingen en van ik red het nooit en ik doe het nooit goed genoeg. Zegt Jezus, ja maar ik vergeef je je zonde. En ik geef je de vrijheid om te gaan staan. Pak je bed op en loop. En het mooie is dus dat die man geeft die mee om ook actief te worden. In hetgene wat hij heeft ontvangen. En soms vergeten we dat wel eens. Soms is het net alsof we dingen hebben gekregen van de Heer God, waar we niet zoveel mee doen. En dat we denken van nou ja, het is een leven wat we hebben ontvangen in vergeving en nou is het klaar. Nou kunnen we als het ware gaan zitten. Maar het is juist het tegenovergestelde. Waarin Jezus zegt van joh, pak je bed op, een activiteit. En ga naar huis. En vertel daar
wat ik voor je deed. En daardoor kun je ook vrienden worden. Het is niet zozeer dat je vrienden ontvangt, maar je wordt een vriend. Dat is ook een activiteit vanuit ons naar de ander toe. Word een vriend. Trek met mensen op als het in uw mogelijkheid ligt om dat te doen. En dat zijn soms kleine mensen. Dat kunnen je kleinkinderen zijn. Of een neef of een nicht. Vrienden, de buren, buurkinderen. Wij zijn gesteld in een omgeving waar we altijd de mogelijkheid hebben, hoe klein onze wereld ook is, om vrienden te hebben, maar ook vriend te zijn. En het mooie is dat Jezus ons dat leert. En die zegt ook tegen zijn discipelen, ik heb u geen slaven genoemd, maar vrienden. En een vriend is iemand die ander zoekt. Die met hem meeloopt. En ik hoop en bid dat er veel mensen zijn, ook die nu luisteren, die dat herkennen. Die een vriend zijn voor anderen. En vriendschap is iets bijzonders. En dat weten we ook allemaal. Je hebt geen 100 vrienden. Dat kan ook helemaal niet. Maar deze man had er al 4. En plus Jezus is 5. En heeft geleerd in hetgene wat hij meemaakte, wat dat voor anderen betekende. Dus het geloof van ons zet Jezus aan om prachtige dingen te doen in het leven van een ander. En dan zitten we midden in onze tijd. Waar Jezus ons aanzet om goede dingen te doen voor anderen. En dat varieert van auto wassen, medicijnen ophalen, boodschappen, etc. En nog veel meer. Je kunt het niet bedenken of het kan wel gedaan worden. En liefde en aanwezigheid zit hem vaak ook in woorden. Je kunt iemand een kaart sturen, je kunt iemand bellen, al dan niet FaceTime. En Jezus geeft ons de vrijheid om het te doen. Wetend dat hij komt. En de stad met parelenpoort hebben we net over gezongen. Dat is een prachtig beeld. Maar Jezus zegt nog meer. Hij zegt, ik geef jullie een nieuwe aarde en een nieuwe hemel. Want de eerste hemel en de eerste aarde zijn voorbij gegaan en de zee is niet meer. Er is geen dood meer. Dit houdt geen stand. Eens houdt het op en wordt het alleen maar beter. En laten we vanuit die positie vriendschappen sluiten met mensen die we misschien nog niet zo heel goed kennen. Waarin we investeren in tijd, in elkaar. En nu hebben we misschien wat meer tijd. Dat is wel een groot voordeel. U hoeft niet, door de regel hoeft u niet meer naar uw werk. En dat brengt ruimte. De ruimte om soms te zeggen, we pakken dat matras op met onze vriend en we gaan ermee aan de slag. Het is ora et labora, bid en werk. En ik hoop dat u ziet dat u niet alleen maar op zoek bent naar zeg maar de wonderboy Jezus, maar dat u op zoek bent naar de man, de mensenzoon, want dat is natuurlijk prachtig wat Jezus hier zegt. Jezus zegt, die had meteen door wat ze dachten. En dus zei hij, waarom denkt u zoiets? Wat is er gemakkelijker om te zeggen? Uw zonden worden u vergeven. Sta op en wandel. Want de mensenzoon heeft macht gekregen om zonde te vergeven. Dus je moet op zoek naar Jezus, de mensenzoon. Hij die mens werd voor ons. Om echte vrijheid te krijgen. Om hem te zien waarvoor hij kwam. Niet alleen maar tijdelijk, niet alleen maar voor dit leven, maar juist ook verder. En die hoop door te geven. Er is zoveel angst. Mensen zijn zo bang om ziek te worden, dood te gaan. En dat is ook verschrikkelijk. Maar het is niet het einde, zegt de schrift. Maar dan moet je wel dat geloof hebben. En laten we in vriendschap dat meenemen, zodat Jezus ons geloof ziet en wat kan doen voor die ander. Amen. Laten we met elkaar bidden. En aansluitend zal er weer gezongen worden een lied, Create in me a clean heart.
Maar laten we ook in dit tijd van samenkomen voor en met elkaar bidden. Heer Jezus, wat is het geweldig als we mensen om ons heen hebben die geloof hebben. Die het pad opgaan om naar u toe te gaan, met ons. Die ons als het ware meenemen om ons te brengen aan de voeten van de Heer Jezus. Ja, en dan ziet u ons geloof. Dank u wel daarvoor. Het is dus belangrijk dat we geloof hebben en dat we dat mogen tonen. En niet omdat we het beter weten, maar om goede dingen te doen. Om een leven te leiden voor anderen. Om ons in te zetten voor anderen. En als we dat allemaal zouden doen, dan slaan we eigenlijk ook niemand over. En u pakt ons, als het ware, ons geloof beet. En u handelt ernaar. En ermee. En we danken u dat we niet bang hoeven te zijn. U zegt dat ook heel vaak, wees niet bang. Heer, ons leven ligt in uw hand, wat er ook gebeurt en hoe het ook gaat. Dank u wel daarvoor. Dat we mogen weten, Heer, dat u kwam voor ons om de weg tot de Vader weer helemaal heel te maken. Om vergeving te ontvangen, eeuwig leven. En dat het goed is om u te kennen, dat we vrij mogen zijn. Niet meer geketend door wat dan ook. Ja, en het is goed om te beseffen dat u boven alles uitgaat. Maar we roepen ook tot u. Ja, als we het moeilijk hebben, roepen we tot u. En soms hebben we het idee misschien dat u ons werpt in een zee zoals Jona. En dat we bijna verdrinken. Maar zelfs Jona wist dat u hem hielp. Heer, geef dat we met het water aan de lippen soms altijd bij u uitkomen. En geef dat we vertrouwen hebben. Op het moment dat wij de touwen loslaten, gaat u aan de slag. We hebben geen controle over een virus, maar ook niet over onze gezondheid überhaupt. En zelfs niet hoe de wereld draait. Ja, maar u heerst over alle dingen. Dank u wel dat we mogen schuilen onder uw vleugels. Dat u ons een hart wil geven wat schoon is en rein en gericht is op u. Dat we mogen weten, Heer, dat we ons mogen uitstrekken naar die ander. Even mogen bellen. Even voor het raam misschien zelfs gaan staan en zeggen, hallo, hoe is het, hoe gaat het? In de kleine dingen van het leven zitten juist de grote dingen. U geeft ons een mosterdzaadje als voorbeeld. U wilt ons helpen. En deze wereld ook helpen. De artsen, de verpleegkundigen. Zij die zich echt uit de naad werken. Om mensen te verzorgen. Om goede dingen te bedenken in regels. En afspraken vanuit de overheid. Om bedrijven op de been te houden. Heer, we bidden u voor onze regering. Wat doen ze hun best, o Vader? En wat is het ingewikkeld? En wat moeten mensen veel tijd en ook werk verzetten om het toch te regelen? Heer, wilt u hen zegenen? Wilt u de artsen zegenen, de verpleegkundigen, de mensen op de vuilniswagen? De brandweer, de politie, ons allen. Heer, we hebben u nodig. Help ons. En niet alleen hier in Nederland, Heer, het gaat over de hele wereld. Deze wereld staat in brand. En wilt u ons genadig zijn en ons helpen. In Jezus' naam. Amen.
Zo zijn we alweer aan het einde gekomen van deze dienst. En ik hoop dat u het aangenaam vond om even iemand op bezoek te hebben. Even aan te schuiven met een kopje koffie en elkaar te ontmoeten zo rondom het woord. En in dat woord geeft God ons zijn zegen mee. En in nummer 6 staat het volgende. Mogen de Heer u zegenen en u beschermen. Mogen de Heer het licht van zijn gelaat over u doen schijnen en u genadig zijn. En mogen de Heer zijn gelaat u toewenden en u vrede geven. En in die zegen en met die woorden van bescherming mogen wij de week ingaan. Wat er ook gebeurt en hoe het ook gaat. Veel zegen en tot een volgende keer. Ik heb toch nog een mededeling. Mocht u hulp nodig hebben, vraag het dan met een gerust hart. Stuur dan een e-mail hulpnodig.dw@gmail.com of bel naar 06 422 46049. Echt doen, want mensen die vrienden willen zijn belangrijk. En daardoor kan God zijn werk doen. Veel zegen daarbij. Dank u wel. En met deze woorden zijn we aan de eindkant van deze kerkendienst. Rechtstreeks vanuit de verbindingskerken in de Westerijn. Wij hopen ook namens RTV NOF dat je een noffelijke dienst mee maken ha. Wil je de dienst nog een keer weer zien, dan kan dat in kwarten via onze social media kanalen en ook een link op onze website zal dat te vinden wezen. Daar verzorg je op www.rtvnof.nl. Houd onze website ook in de gaten voor hoe het eventueel na je week gaat. Afhankelijk van de situatie proberen we als omroep meidevrijwilligers zo volle mogelijk kerkendienst bij hem thuis te brengen, zolang we het in deze crisis zitten. Houd onze website daarvoor in de gaten. Voor nu dank je weer voor het zien. Ik namens u alweer een noffelijke snijnt aanwezig en graag ont een andere keer.